Dat leidt ertoe dat aan verdachten de volgende straf wordt opgelegd. Een voorwaardelijke gevangenisstraf voor de duur van 1 jaar met een proeftijd van 3 jaren en daarnaast een taakstraf van 240 uur. Het Hof komt tot de conclusie, en dat ook gestaafd aan onderzoeken van deskundigen, dat er eigenlijk niet toe doet. Je moet in dit soort situaties op voorhand uitgaan van een potentieel levensbedreigende situatie. Of het dus in dit concrete geval de oorzaak was had, dat weten we net. Dat weet het Hof ik net. Dus het kan best wijzen dat het spuiwater uiteindelijk een versterkend effect had. Want dat is alle zaakkundigen en dat het in ieder geval wel had. Dat mijn cliënt het ik net wist, dat het net meedeeld is, dat stiert ik verst. Alleen nog ik zonder spuiwater zou het Hof zouden een levensgevaarlijke situatie ontstaan kennen. En ja, daar weer het bedrijf nevens het Hof net goed op daaruit.